Ja, we staan in Lin, dus de thuisbasis van TV11. En wij met Funske voor het programma Koken Onderweg. Onderweg zijn we vandaag. Hè. We gaan vandaag onderweg koken, maar hier is een waanzinnig grote visbeloof, ongeveer van 3 meter lang. Maar het zijn niet alleen de vissers die visserslatijn verkopen, maar ook de visboeren, heb ik de indruk. Nico Slappers is hier de eigenaar van de zaak Leuvig, hè? En hij gaat dat eens even ons presenteren. Ik ben eens benieuwd. Ik ga je ook bij visserslatijn, maar ik geloof er ook geen klote van. Niekske! Ja! Wacht, daar zit er mee. Goed, ik schrik niet te barsten. Ik heb de volgens bij je die. Ja, Funske. We hebben een vis besteld van 4,5 meter. 4,5 meter, ja, dan moet je eerst eens even door de wring draaien, want dan halen we neer. Dit wat daarboven, ja, dan moet je trouwens, maar dan wordt er wel smaal, toch? Dan wordt er geen smaler. Dan wordt er geen smaler. Dat maakt niet uit, we moeten het toch verdelen straks. Volgens, ik heb er nu 2 gepakt. Ik heb een kabeljauw en ik heb een zalmwollig. Klopt. Je kunt ze samen en eens op een grill, ja. Ja, dan doen we het 2 keer, dat maakt niet uit. Ja, maar dat geeft wel, hè? Dat geeft wel. Oh, dan moet ik dat zeggen. Kennen we wel. Als je Wat is dat het probleem? Wat is het probleem? Waarom hebben ze er 2 gepakt? Ja, omdat het einde te klein was, Loes. En kijk eens naar de pensjes van ons, dat staat allemaal gevuld met weer. Ja, dan moeten we dan hebben van 15 Maar weet je kilo. wat het uit? Dat visserslatijn, eerst gisteren een vis van 1,5 of 3 meter. Maar wat niet goed doet uit is, het maakt het goed met een tweede visclubje. En samen is het toch de lengte. Funsloes, ik heb er gevangen op een maasje, heb ik achter de kop af, want die is niet lang, kreeg ze neer in de boot. We gaan eens even kijken. Kom kijken. Boom, boom, red. Och. Dat is geen 3 meter. Maar, ja, Samen als ze achterin niks, hè? nou, dan komt ze aan 2,20 meter. Dat dacht ik. En dat is het dan. Die ziet er toch fantastisch uit. Die zijn er zeker En gewoon die heeft zo'n fijn Johnny gemaakt, zie je. Ja, wat dacht jij dan? Oei, fantastisch. Kijk, die zie je. Daar moest je toch eens even kijken, denk ik. Dat is Johnny Zalm. Ja, en een show. Ja. Wacht, ik vis hem even. Ja. Hallo. Ik ben gevangen, maar ik ben lekker. Nog niet, maar het komt. Gezellig, dit is echt barbecue weer. Ik kan alleen maar zeggen, we gaan samen grillen hier met Rio Hoop op de Driesprong. En je staat er dadelijk helemaal versteld van wie fijn dat kind zijn in de regen. Dag Fons, de vis hebben het water ook metgebracht, hè Joop? Ja, natuurlijk. Zonder vis geen water. Zonder water geen vis. Dat let ze wat beter. Zonder water geen vis. Wat gaan we maken, Fons? We hebben 2 visjes cadeau gekregen van Nico. En die gaan we op de grill leggen. En dan gaan we daarbij een sausje maken. Saus Veronique van mosterdsausje met muskaatdruifjes. Een beetje brood en voor sommigen die dat graag willen een beetje friet. Hier bij Albert, geweldig frieten, perfect. Dan pak ik met Olaf maar een frietje, want broodjes eten van de hele dag, hè Joop. Helaas moeten we nu naar binnen toe gaan, want gezeten, het regent een beetje en die mensen zijn met schoen een klein beetje water. Olaf en ik stonden een halve boete, we gaan eens even kijken wat de eigenaar is. Albert, stel je eens even voor aan de kijkers van TV11. Hoi, ik ben Albert en ik ben de eigenaar van Cafetaria het Café de Driesprong in Mariehoop. Altijd de Driesprong geweest. Dus Ja, dan moesten er ook bij komen staan, dan zitten we met 3 man op de Driesprong. de 3 man op de Driesprong. Ja, want iedereen geeft zijn eigen weg, toch? Ja, zo is dat. Dat is zijn eigen kant van het verhaal. Je klinkt niet erg Limburgs. Nee, ik kom uit Twente. Uit Twente? Ja. Wat doe je hier in Limburg? Frietjes bakken. Frietjes bakken. En lukt dat ermee? Ja, mij wel. Oké, dat gaan we dadelijk Ik eens dacht dat België alleen maar friet bakte. Nou ja, Twentenaar ook. Hè. Dus, Oh, ja. dat is Ja, ja, zo de wel. tukkers. Ja, dat kunnen we ook. Maar goed, we gaan het straks eens testen. Dat kunnen we Ja. wel zeggen, maar we willen het proeven. We willen het proeven, we proeven alles. Dat is goed. Dat gaat We ook gaan gebeuren. beginnen met proeven. Kijken of je goede wijn hebt. Doe maar eens een lekker wijntje. Er is eentje. Dat is er eentje.
Zo. Nou, ik ben benieuwd. En Albert drinkt niks? Ik heb nog nooit gezien dat de eigenaar met drinkt. De gasten moeten drinken. Dat is ook zo. Oké. Fons, wat voor de vis gelaten, kom maar op. Ik heb hem even in bewaring gegeven bij Albert. Dat hij een flinke koeling. En dan gaat hem nu halen. De huursadvocaten geven alles in bewaring. Ja. Dat is ook zo. Ja. Behalve de portemonnee. Dat doen we niet. Maar de cliëntenwaarde, die heeft ze in bewaring. Die geven een zetter in bewaring. Zeg tegen de rechter, ik kan er nog wat langer zitten. Oh ja, dat klopt. Ja, net zegt dat. Och, er komt de vis aan. Ja, zet hem even buiten als je wil. Jij bent zo sterk. Zo, Fons, wat hebben we allemaal nodig, jong? Dat hebben ze dan gezegd, Ja, we hoor. moeten het groente in de vis dieren. Dan gaan we even opvullen met een beetje groente. Met welke gaan we beginnen? We gaan beginnen met de kabeljauw natuurlijk. Dat is een zalm, kabeljauw, daar gaan we met beginnen met de kabeljauw. Dan hebben we munt, tijm, tomaatje erbij, citroentje op het lets. Anders dan het zelf uitje. Fons, wij is de knecht van Dick vandaag. Ja, dat is Hugo, dat is standaard. Staat erop, hè? De knecht. Dat is wel eens eerder metgemaakt wie we eens een broodworst gebakken hebben. Weet je wel? Ja, die is toen sprong die de pan uit door hem. Super resultaat, hè? Ja, maar heel lekker. Ja, Mooi zeggen, hè? Hugo is in beginsel is er een leerling. Hij is begonnen met de afwas en dat kent er inmiddels al redelijk. Dus we mogen ook metwerken om een stapje verder te brengen. Ik heb ook al een hele week knoflook gesneden. Ja, bijvoorbeeld. Hè, Hugo, waar kom jij vandaan? Ik kom uit Noordwijk. Kijk, wat een rijk gezelschap hebben we hier vandaag. We hebben Fons steeds van Maria Hoop. Of het eigenlijk, maar ze hebben verbannen doen naar Maria Hoop. We hebben een Minzoet Twente en een Minzoet. Noordwijk. Ik zou zeggen een visrijk gezelschap. Ja. Ja, zoiets gewoon de vissen. Hier zijn nog het gasten in erbij gekomen. Daar staat rechts de grootste, maar eigenlijk de kleinste winst van met de Limburg. Mijn vriend Ricardo. Dag Tom. En daarneven staat John Herkens van, dat is eigenlijk groothandel in schoonmaakartikelen, echt. Zo is het. Allemaal vrienden. Daar komt de visboer aan. Vindt het van je? Ja, moeilijk. Ik heb me een half uur moeten zoeken, maar ja, vooruit. Ik ga eens kijken wat hier aan de ene stoven zijn wogen. Het is een mengsel van verschillende kruiden. En dat trekt er dan langzaam in als we dit... Even vastbinden met het ijzerkleurtje. dat is ook een idee. Ze gaan een vastbinden met een ijzerdruitje. Dus Moet er even wat verzinnen, hè? Ik zal het je vertellen, Loes. Ik wil nooit gecremeerd werden, want als ik zo vaak binnen, dan is het toch hopeloos, nee? ja, dat is het. Jongen, Als ik toch zo gecremeerd was met het groenten in de boek en het citroen. Dat moet lekker zijn, hè? Maar de Fons had er rekening met minder doorgemerkt. Ja, nee, maar dat is ook top. Dat is, Waarom zit er aan twee kantjes druitjes aan maken? Zodat we dan dadelijk moeten kunnen draaien. En de kabeljauw die vult meteen op de grill. En dat is wel lekker op de grill, maar dat is ook moeilijk op de grill. Dus we hebben weer een experiment gekozen. En dan kijk je hier straks wel lachen als het misgeet. Maar als het goed gaat, dan moet je ook dat willen we nog horen. En zijn druitje door die broodpost destijds had gedaan, dan was die gans Dat wordt gebleven. niet aangebleven. En als je het oplicht, doen we de volgende. Och, daar gaat er al tussenuit. Ja, dat is niet de bedoeling. Hij speelt vals. Ja, Kan je nagaan hoe vast hij is, hè? Ja, Hij springt er bijna uit. Nou, het is een heel constructie. Ik laat me helemaal verrassen wat er nu eigenlijk gaat gebeuren, maar ik heb er geen vertrouwen in. Ik drink er me nog even een, want het loopt nergens op boete. Ton vertroeven heb ik er wel in, Loes, maar ik moet hem altijd gooien in afloop zijn. Nou, daar gaat hij. Ja, dat is metgenomen. een beetje die kant in. Zo is het goed. Ik Perfect. ben een pilsje drinken, dat is wel waarschijnlijk. Wat gaat erin, Fons? Er gaat mosterd in. Dat is, Maar wat is het beginsel van de saus? dat is een bouillon, een runderbouillon. Dat heb ik al eerder gemaakt. Daar heb ik ook een broodje bij gemaakt. Dan word ik toch het mosterd erheen. Dus een heel eenvoudig sausje, maar super lekker. Een roetje is dus gaat meel op de boom. Met boter en dan maak je saus dik met. En dan bak ze even met margarine, bak ze dik en dan klop ze dat er doorheen met de saus dikker werd. Dat hebben ze zoveel van die kookprogramma's gedaan, dat ze ongewoon was een meesterkok zijn. Ben ik ook. Maar wat mij altijd opvalt is dat ze niet zelf gaan dus.
Nou, dat heb ik geleerd van een bepaald soort mensen. Ik zou niet weten wat ze nu willen bedoelen. Maar... Nee, ik ken hem met de naast aanwijzen natuurlijk. Nou, ik vind het heel eenvoudig. Ik heb nog nooit een advocaatje inbreken. Hoeveel mosterd zit er in het fonds? Ah, dat proef ik. Dat weet ik nooit. Dat is altijd al. Er zit inmiddels al een halve pot in. Dus het gaat de goede kant op. Fonds, het is hier aardig warm, jong, boven dit gevaarte. Ik vind het ook erg druk, zonnig. Zo de regen kreeg je kans over, maar ik zie helemaal niks. Ja, ik had het gehoord van die assistent dat de hele avond zou regenen, maar hij had geen gelijk gekregen. Dat kijk ik op zijn appje regendrupje of zo. Kijk, het gaat nu veel sneller. We hebben van Albert hebben we een klopper gekregen. Dus nog Oh, even dat is ouderwets. Dat is net een soort pannenkoekendeeg. die, Ik heb je zo wel even nodig, want we moeten hem omkeren. Nu gaat het gebeuren. Olaf. Ja. Dat kan fout gaan, hè? Ja, wacht even. Dat gaat natuurlijk niet fout. Olaf, kom erbij, jongen. Het moment suprem. Komt eraan. We moeten die kant op gaan. Ja. Word er even verbaan. En zo. En zo, ja. Jap. Even. Het is gelukt. Het Het vuur is een beetje hoog. Maar ja. Het is gelukt. Ja, Fons, doe op zijn bek verrast, jong. Meer draaien. Fons, wat gaan we doen, jong? We gaan nu het muskaatdruifjes erin gooien. Je kunt ze gewoon in de winkel kopen. Ze zijn al helemaal voorgemaakt. Je kunt ze ook zelf allemaal prepareren. Niet doen. Goed zatten. Van sausje dus goed zat. Ja, even de sapje afgooien. Als Dat is wijn. verslapt de mosterd we hadden toch al te weinig mosterd erin. En die bloemen vind je... Oh nee, dat is de asbak. Nee, dat is asbak. Oh. Dat gaat helemaal prima. Zo, is het. Hoppakee. Zo. Oh. Olaf, doe hem. Ja, de finale, hè. Hé, dit gaat. Albert gaat hem bevriezen. We moeten dadelijk Nou. Als je nog het goed vastmaakt, gaan ze nog hier slecht los. Ja, dat is dan ook zo, hè? Het is een devies, hè. Ik zou zeggen, ik pak hem aan, maar ik heb geen handdoek. Maar Fons staat er met een handdoek. En die doet geen kloten. Zit er dan een grote in? Ja. Dan zit er gewoon in, natuurlijk. Oh, maar Olaf en ik willen geen grote. We willen vis. Ik heb nog nooit een filet zien zwemmen. Dat was het nog een funske. We doen er het citroen op nog. Je hebt zeezout, want de zeezout op de huid, dat is verbranden, die huid is ook vanaf. Dus we gaan nu even gewoon wat mooie zeezout erop doen. Is wel een beetje glazig gebakken, hoor. Hij is een beetje bijtgaar, heet dat. Ja. Er zijn mensen die houden van doorbakken vis, meer hou je er niet van, toch? Dan hou je van echte vis. Ik weet het niet, dat is dik. Ja, dat is Patrick met voor. Heb ik nu een beeld ervan? Ja, natuurlijk met zijn meel. Oh, dat is toch fijn. Dat is Patrick met broer, hè? Ja. Oh, dat was ik nog niet ervan. Dat kost het nog niet. Patrick, je bent Tom. Ik heb toch wel eens gezien, Ton. Ja. Ja, tuurlijk. Ja, weet Als je gedraagt. En frietjes. Dat zijn de frietjes. Ja. Hoe is het wijntje? Dat vind ik veel belangrijker. Dan moet je kunnen speulen, hè. Oei. Dat kunnen we allemaal. Fons, wie komt ze nu aan zo'n recept? Als ik vroeger bij student was, hebben ze natuurlijk weinig te maken. En dan moest ze met vuil maken. En dat kent ze met deze truc natuurlijk hartstikke veel. Saus maken en brood en vis, en dat is allemaal goed te doen. Dus het is eigenlijk een recept van de armen. Maar het is toch bijzonder smakelijk, als het goed gemaakt is. Ja, wat is het? Als het goed gemaakt is. Kluister weer. Heb ik er toen ook een lekker recept wat gegeven, wat klaarmaken. Geef ik u maar één advies. Wie simpel het ook is, mail of bel even met TV11 en veers in door. Of let op, hoe Ton steekt met de grill neven de weg, stop en geproefd met.